Dit zijn de Daily Minutes van donderdag, donderdag 11 oktober 2012. Dat is editie 17. De afgelopen dagen op het tijdstip van de Daily Minutes waar ik ze normaal inspreek en het nieuws verzamel, geen tijd gehad. Gewoon andere bezigheden. Nou, het voordeel van een paar dagen niks doen is dat er in ieder geval nieuws genoeg is. De Radio Newsline heeft niet bekendgemaakt waarom ze vorige week te laat waren. Althans, ik heb dat zo snel niet kunnen vinden in een script. De uitzending van vorige week staat wel online, dus nu zit ik me af te vragen, zal ik die uitzenden nog op vrijdag en de nieuwe ook? Nou ja, we zullen kijken, als ze nu weer niet op tijd zijn, dan kan ik nog wel die van vorige week gebruiken. Ik heb best wel wat nieuws inderdaad. RRL die heeft deze herfst een vijftal nieuwe boeken gepubliceerd. Het gaat allereerst om het bekende RRL handboek, het standaard werk voor de radioamateur waar echt alles te vinden is. Met de eerste jaren van mijn amateurisme heb ik daar echt geweldig veel aan gehad. Ik herinner me dat ik die zelfs in de wachtkamer bij de dokter nog las. Ik had het boek altijd bij me, ondanks dat het best wel zwaar was. Ook uit de editie van 1974 die ik toen volgens mij had. Ik denk dat dat rond 76, 77 geweest is dat ik die geleend heb. Verder is het Operating Manual, de 10e editie. Trouwens, dat grote handboek, dat is de 90ste editie al. Hè. Dat betekent dat die al 90 jaar verschijnt. Het Operating Manual gaat over Operating Practice en laat zien hoe je verbindingen moet maken en hoe je daarbij niet de mist in gaat. Een derde boek, dat is de Amateur Radio Public Service Handbook. En dat is een handboek voor darisachtige toestanden, zeg maar. Dus als niks anders meer werkt, wat je dan moet doen om als amateur de hulpverlening te ondersteunen. Nou, voor het vierde boek gaat over Care and Feeding of Transmission Lines, dus hoe je met transmissielijnen, dat kan zowel gebalanceerd als coax zijn, hoe je daar goed mee moet omgaan. En de laatste, dat is het boek Antenne Modeling for Beginners, dus hoe je als beginner zelf antennesituaties kunt ontwerpen en creëren. Dit zijn de prijzen, die hoef ik niet op te lezen. Ik had een paar weken geleden, of ik denk vorige week zelfs, over de Urao. En of je daarvan lid kon zijn als amateur of als vereniging. Nou, het blijkt beide te kunnen. Ik heb het nog even opgezocht. Het is een vereniging die vrije verenigingen ondersteunt, zeg maar. Die kunnen zich daarbij aansluiten. Het gaat als association, maar je kunt ook als individueel lid worden. Of als individuele persoon individueel lid worden van deze club. Het Barnet, erg leuk. Die hebben een breedband FM repeater. Ze blijven daar druk in de weer met breedband FM. Op zich is het erg interessant, omdat verder niemand dat doet. En het eigenlijk alleen in die regio populair is. Het is een bemande repeater onder de voorwaarden zoals die nu op dit moment nog mogen. En ze realiseren breedband FM van onderin de 70 centimeter band naar bovenin. Er staan foto's bij, beschrijving. Erg de moeite waard. Het Barnet, om eens te kijken. Die staat Vlaanderen meldt dat er voor het eerst in 2 jaar de nieuwe DEVA-software uit is. Er is niet zo heel veel verschil. Het steunt in ieder geval nog zwaar op het D-plus-systeem waarvoor je dus moet aanmelden. Die staat Vlaanderen constateert ook dat er het nodige gebeurt op die staat momenteel. 2 nieuwe transceivers die op het punt staan om uit te komen, de ID-51 en de ID-7100. Ja, en daarnaast dan de nieuwe DEVA-software en alles wat die jongens van DVRPTR nog doen. Het is best veel. Webwereld.nl die meldt dat Nederland van alle 34 OESO-landen, dat zijn landen die op economisch beleid samenwerken, dat Nederland het allerslechtst presteert op het gebied van ingenieurs en ICT. Ja, dat is toch wel een beetje beschamend. Hè? We zijn echt alfa-land aan het worden, terwijl internationaal ICT natuurlijk wel een redelijk belangrijke sector is. Dat is toch wel enigszins verontrustend. Ik vind Nederland... Ik heb op een tijd van de universiteit gepubliceerd in een tijdschrift van. En ik vind dat sinds die tijd Nederland toch echt een achterstand heeft opgelopen. En we vroeger eigenlijk altijd vooraan liepen. De site van de Veron die meldt dat de Engelse zusterorganisatie, de Royal Signals Amateur Radio Society, hun bibliotheek online heeft gezet met meer dan 100 documenten in pdf-formaat. Het linkje staat er ook bij, het is met hoofd- en kleine letters. Ik ga het hier niet oplezen. Als je het wilt, dan kun je het op de website van de Veron vinden. Het staat bij de persberichten bovenaan op dit moment. Wat had ik verder nog? Was dat wel Webwereld zo pas? Even kijken of ik dat bericht nu wel. Volgens mij was het wel Webwereld. Webwereld had nog een ander bericht, dat de uitval van netwerken, waar Agentschap Telecom ook mee bezig is momenteel heel druk, dat die vaker veroorzaakt wordt door storm dan door aanvallen van hackers. Er is een onderzoekbureau, of tenminste een bureau wat onderzoek heeft gedaan naar dit soort dingen. En het gaat dan om sneeuwstormen en andere zaken, waardoor allerlei schade ontstaat aan netwerken die dan vervolgens niet meer werken.
Ten slotte, een erg leuke. Ik ga daar zeker wat bestellen. Er is een bedrijf in Amerika die verkoopt t-shirts voor zendamateurs. Hiphamshirts.com. En dan zijn er trendy t-shirts met opschriften als Resistance is futile. Ja, dat is echt niet te vertalen, maar weerstand is zinloos. Nou, op zich, nee, dan zie je een plaatje van een paar weerstanden. Dit is wel goed te vertalen. Meestal niet. En deze ook, dit is ook goed te vertalen. Een paar getekende antennemasten met daaronder grootte maakt toch wel degelijk uit. Ja, er zijn nog meer teksten. Feed the need for speed. Dus ja, hoe zeg je dat? Voed de noodzaak voor snelheid. En dat staat dan onder een buck, een semi-automatische zijsleutel. Voor de XWL's is er ook een. My OM thinks my radio is sexy. De website is www.hiphamshirts.com. Zonder streepjes. HIPHAMSHIRTS.com. Moeite waard. Oké, tot zover. De Daily Minutes. En die zijn van donderdag. Misschien komt er vanavond de tweede van donderdag. Maar dat weet ik nog niet zeker. Dat kan morgen inspreken.